En zo gaat het de hele dag bij de op- en aanritten op de A1 tussen Zurich en de Jouwer. Groepjes studenten uit Tilburg tellen 24 uur lang hoeveel auto's en vrachtwijnen er voorbij rijden. Op dat registreren deze camera's krijgt boetensnits alle kentekens van verkeer uit de richting Balzert. Wij doen het nu omdat we dus dit omgebouwd hebben en de rondweg dus gereed is en we hier nog geen gegevens hebben, geen lussen. Dus daarom zeggen we, nu is het een mooi moment om van de op- en afritten en de hoofdrijbaan hier richting Jouweren, Voorsneek, om daar nu even gegevens van op te vragen. Dan hebben we in ieder geval wat meer informatie over welke moment vandaan we gaan ze naartoe en hoeveel rijdt er. Het verdient goed en het is niet echt vervelend om te doen, want je zit hier gewoon een beetje in de auto, gewoon met de radio aan en gewoon wat praten, dus dat is op zich wel gezellig. Je kan alles op je gemak doen. Maar wel goed opletten neem ik aan, hè? Ja, dat wel. Maar op een gegeven moment gaat het ook vanzelf. Na een stekproef krijgen gewoon bestuurders Takkum Wieke een enquête toestuurd met vragen over het doel van haar reis en het tal passagiers bij gelijks. De uitkomsten worden broekt voor het onderhoud van het dik en de inrichting. De vraag is wel hoeveel enquêtes er nou weer omkomen, want het gaat vanzelfs wel om privacygevoelige gegevens. Maar zodra wij het verstuurd hebben, zijn de gegevens vernietigd. En dat registreren wij verder ook niet. Het gaat ons ook om de beantwoording van de vragen en niet om de personen. In oktober moet alle informatie over de A1 verwerken wezen. Rijkswaterstaat wil daar nou nog net op vooruit, maar de tellers signaleren al wel een trend. Het viel me al op dat er wel heel veel bestelauto's langskwamen. Terwijl er zijn er meer dan dat ik zelf verwacht had. En verwaar toch dat het gaat om een snelheidscontrole? Nevens dit apparaat valt dat alle keer wel wat ta.